Dit keer geen trainingspakken en gymnastiek gewoon, maar de pronk on van het Fries Sportgala. Er waren maaien juster 6 prijzen in Utrecht. Vanzelfs de grote titels waar sportman en sportvrouw van het jaar, maar ook de beste sportploeg mocht een beeldje maar naar huis nemen. Is voor de Cambuur Leeuwarden. Nou, dit is gewoon beloning voor Oudon hier. Dit loopt me, ja, daar pak je net punten mee. Hè, maar dit is voor het gevoel. Maar zeg hoe groot de meesten dat je bent. Het is rechtstreeks op televisie. Ja, dat is voor Cambuur wel hartstikke belangrijk dat je in de picture zit. Je zou ook wel sponsors naar die denken, oh, die club zit toch weer in de picture. Hè? En daar gaat het om. Een categorie zonder nomineerden, maar daarom vaak een grote verrassing, de Oeuvreprijs. Die gaat dit hier naar Richard Schuil. Schuil krijgt de prijs voor zijn lange en succesvolle volleybalcarrière. Ze won er in 1996 in Atlanta goud op de Olympische Spelen. En wie de meerdere keren Nederlands en Europees kampioen beachvolleybal. Ik had er totaal niet op gerekend, maar dat maakt de prijs eigenlijk alleen maar mooier. Dus ik ben er heel blij mee, zeker in Friesland natuurlijk, mijn eigen provincie. Het geeft gewoon glans aan extra glans aan een mooie carrière. Opvallend wie Justion Wol dat een grut aantal winners er net wien. De 2 grote prijswinners, sportman en sportvrouw van het jaar Sven Kramer en Irene Wust wien er net. Ben ik een hulzer die zijn van ja, wat meer in januari, maar dan ben weer de Olympische Spelen. Er is altijd wel wat en we gaan een oerlijst met Topsport Noord heb ik zien van nou, naar de wedstrijdkalenders van iedereen, de trainingsprogramma's van iedereen. En toen hebben we zijn van ja, dit is dan toch de beste daad. De prijs voor het beste sporttalent van 2013 ging naar heegspringer Douwe Amels. Hij was verleden jaar Europees kampioen heegspringen onder de 23 jaar.